wakker, nee, even wakker worden even. Ja toch, ik word wakker man. Goedemorgen. Ik zie als ik die tellen hoor, met die tellen aan en fuck de popo. Ze zegt trek geen wheelies op de weg, maar we doen er gek. Wij trekken sowieso wheelie op de weg, we hebben scheid. Dit is wat we doen, dit is wat we willen. Niemand die ons stopt, anders moet je komen. Niemand die ons stopt, want in de winter staat die teller aan. Die teller is hoorgegaan. Ik zeg heel eerlijk, ik heb scheid aan de boter. Wat goed verdient, ik kan een beetje lachen. Die teller die loopt al heel de ochtend. Mannen spelen geen praktijk en hebben niet deze fucking rijbewijs. Dus fuck de popo. Hoe bedoel je bro? Fuck de popo. Fuck de popo. Ik heb scheid aan de boter. Ze zeggen dat ik niet mag rijden zonder rijbewijs, maar fuck de boter. Sorry als ik nog een keertje door je straat rij. Al vaker gezegd, die teller die gaat vroom vroom. Zeggen fuck de boter, ik heb niks aan de boter. Zelf nog eens niet op en gaan vertrouwen. Al die haters van al die praters. Teller die door je straat rijdt. Wat die teller die zegt vroom vroom. En dan hoor je de sirenes weer eens afgaan. Foto's weer verdacht, ze willen ons weer checken. Dat altijd ons hebben, gooi een bakje door zijn ruit. Schoot toe ze raam. Loesen van de IPA. Ben in bij je zitten, maar ik kom er zo meteen weer uit. Fuck de bouten en ik ben weer back. Fuck de politie, fuck de justitie. Fuck iedereen. Fuck de politie, ze willen niet dat ik zonder rijbewijs rijd. We hebben scheid aan hun, we rijden er gewoon mee. Probleem als ze ons komen checken.